dat je ook slikt, toch wordt de tijd killer. Want geen enkel antidepressiva maakt de pijn stiller. Zeer is niet alleen beschikbaar in een fysieke vorm, want ook mentaal hommage soms door het depressieve storm. Het is niet populair voor toe te geven dat je het niet meer ziet zitten. Dus de meeste meisjes die naar pijzen blijven ermee zitten. Echte hulp is zelden aangeboden. Volgens je antidotes die vooral verkopen, omdat de meisjes in angst geloven. Geen bedreigd, maar schaduw kwetst. Dus het is maar een punt dat je kiest. En misschien werkt het nog wel averechts. Alleen zitten met gedachten die gedeeld moet worden, is lekker vis die deuren op het vliegen geleerd moet worden. Het is zoveel meer dan zorgen, het is fysieke stress. Van het exact moment dat je wakker wordt verlamd, zijn deuren geeft dat in je zit. Van binnen geworteld in je angst, vermorzeld, lamlendig, gebroken en verlamd. Soms is die eerste druppel al genoeg, en af en toe komt de laatste druppel aan een groep. Word je zonder waarschuwing vooraf overspoeld door een boier aan emoties en een akelig gevoel. Soms is die eerste druppel al genoeg, en af en toe komt de laatste druppel aan een groep. Word je zonder waarschuwing vooraf overspoeld door een boier aan emoties en een akelig gevoel. Je moet geen Mike Tyson zoveel plots deuren te slaan. De gewone mensen zeven ondergeven aan bestaan. Wij soms allemaal het droom dat we liever niet al losgelaten. Allemaal herinnering dat we het liefst kapot zullen slaan. De rotste baan is dat unieke cases zijn, en dan de echte oplossing nog niet bestaan of prijzen zijn. De walls maatschappij niet kunnen herkennen dat we verwijderd zijn van hoe ze waren zeven. Dat daarom al zo crazy zijn. Ze zeiden me nog kleine woorden dat wel goed ging komen, en best als ze dat deden. Motivatie is soms moeilijk om te treffen op je eigen. Maar is het wel goed gekomen, en hoe voel ik me nu erbij dat ik stelselmatig goeder kom. Het is armzalig dat we zo weinig begrip hebben voor symptomen, is als collectief volledig in de grip. En niet de meerdere de noosje toe. Welke reden dat er aan de basis ligt het leed bestaat, en dat is de ware clue. Hoe kunnen we trots zijn als gemeenschap, als we weten dat een half procent van de bevolking op de straat leven. Dat de meisjes in de psychiatrie zelden genezen. We meer klanten en een apotheken dan bibliotheken, het is te veel. Soms kan ik er gillen niet mee tegen, wil het me niet door een samenleving like deze bewegen. Wat dat we niet samenleven en geen empathie meer weervinden, maar al in zijn eigen bubbel weg geïsoleerd zijn. Soms is die eerste druppel al genoeg, en af en toe komt de laatste druppel aan een groep. Word je zonder waarschuwing vooraf overspoeld door een boier aan emoties en een akelig gevoel. Soms is die eerste druppel al genoeg, en af en toe komt de laatste druppel aan een groep. Word je